Hi, hallo mensen, sorry voor het duimen. Vandaag heb ik een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je een Blender intro maakt. Heel simpel. Eerst moet je een intro downloaden. Zoek je gewoon Blender intro. En daarna zoek je templates. Pak je bijvoorbeeld van hier eentje. En daarna moet je de video afsluiten en hier staat de nummer. Dan krijg je wel, die kan je downloaden. Ik heb er al eentje gedownload en ik ga jullie nu laten doen hoe je dat downloadt. Eerst wat je moet doen is open het file, de file. Daarna open je de map of staat er gewoon direct op. Daarna staat er normaal zo een Blender filetje. Open je dat. Even wachten. En dit gaat je intro zijn. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I can't. Most of the time when these people be talking, En nu ga ik jullie laten doen hoe je de tekst verandert. Heel gemakkelijk. Je doet rechtermuisknop op de A of de N. Daarna druk je tab. Verander je naam naar jouw eigen naam. En nu doe je nog een stap. Doe dat bij de andere tekst. En daarna doe je nog een stap. En dit is dan jouw onverwacht. Maar nu, het is nog niet gedaan. Wat je nu moet doen is gaan naar het render-button knopje. Druk je daarop en druk je op render animation. En daarna moet je wachten tot het klaar is. Kijk, ik zie jullie zo wanneer ik klaar is. Right jongens, mijn intro is klaar. Ik ga jullie hem nu laten tonen. Ja, nee, je mag mijn scherm zien. Abonneer. En nu ga ik mijn intro openen. Op deze moet je nu letten. Dit is dan je eindresultaat. Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I can't. Maar je moet ook nog zoeken waar dat staat, heel gemakkelijk. Moet je, bij mij, ik doe nog altijd zo, want er staat bij de Blender, staat er als je op play render animation drukt, op dat render, dan staat er nog van boven zoiets waar je hem hebt geplaatst. Ik zoek gewoon altijd bij deze PC en de render. En ik begin te zoeken. Ja, maar bij mij gaat hij er niet meer staan, omdat ik heb hem al verplaatst naar mijn Roblox. Ja. Even wachten, maar misschien staat hij er na 10 euro. Nee, hij gaat er niet meer staan. Maar dit was mijn tutorial voor vandaag. Een Blender tutorial, geen Movie Maker. Als jullie dit leuk vonden, vergeet alvast een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie later. Peace out. Bye. Outside in the all black rock, 10 rolled up when I'm out. Say they all wanna live.